Merken weten meestal heel goed hoe dat ze eruit zien. En onze job bij Roundhouse is om ze te vertalen in muziek. En dat hebben we ook gedaan voor Cheops. Cheops weet heel goed wie dat ze zijn. Ze zijn een merk dat heel helder wil klinken. Ze willen de zaken eenvoudig voorstellen, want in de wereld van IT gaat het vooral om complexiteit. En Cheops wil dat eenvoudig gaan voorstellen. Het is een zelfzeker merk. Het is een expert in zijn sector. En dat zijn ook zaken die we mee willen nemen in de Sonic Branding oefening die we gedaan hebben. Met een stukje edge en vitaliteit daaraan toegevoegd. Dus we hebben een muziekwerk gemaakt dat helemaal moet aansluiten bij de brand identity van Cheops. En het resultaat hoorde in deze video.